Hoi. Hallo. Zeg het eens. Ik wil graag de basiswas, alsjeblieft. 8,50 alsjeblieft. Dan wil ik pinnen. Pinnen? Ja. Weer de basis. Wat we allemaal mislopen in de tussentijd, is de wax. Dat heeft deze auto echt nodig. De bodem. Even kijken wat er dan bij komt. Dan word je velgen. Oh, de bodem wordt dan ook gereinigd. Wil je bonnetje? Nee hoor, dank je. En de Titan natuurlijk. Jo. Even kijken hoor. En met de Titan krijg je eigenlijk alleen maar een kopje koffie erbij? Ik weet het niet. Ja. We zijn dus inmiddels in een wasstraat, zoals je ziet. En in zijn vrij. Zo. Zo. Nou, wasstraat. Feedback. Feedback. Hoop feedback gekregen. Jongens. Dat kwam door Jeroen, die erbij was. Er werd heel positief op gereageerd. Er was ook een collega die zei, wie was die kerel met vervelende ideeën? Oh echt, waar hij vond de ideeën vooral schokkend? Of, Nou ja, weet je, wij zijn altijd heel kritisch op advertenties en op en hij is juist een voorstander daarvan. Dat is heel interessant. Ik vond het juist interessant, daarom heb ik hem ook gevraagd. Laten we eens een keer iemand hier komen met een heel ander idee. Want we zijn een beetje vijgen brochie aan het breken soms. Ja. Ja, en ik vind dat je moet juist andere... altijd je ideeën toetsen aan andere disciplines. Om te kijken of het allemaal wel klopt. Ja, graag zelfs. Ja. Hey, zeg maar, als je dus mensen wil overtuigen, als je het met ons eens bent of juist niet... Pak gewoon zo'n clipje uit de wasstraat en laat het zien aan mensen. Kijken of ze ermee eens zijn. Of misschien dat het een leuke discussie oplevert. Ja. En goed, dat was zeker het geval. Het grappige, wat ik vond het juist heel erg leuk dat Jeroen mee was. Dat een heleboel mensen zeiden van... Oh wauw, Jeroen die zegt eigenlijk best wel nuttige dingen. Ook, ondanks dat ze ook vaak met ons eens zijn. En dat vond ik wel heel erg tof. Ja, het is heel goed om... ik vond het op zich, ik moest wel wennen eerlijk gezegd aan het feit dat er iemand anders bij zat. Ja. Het is ook echt wel een praatvraag, een goede oude hoer die zich ook niet makkelijk van de wijs laat brengen. Ja. Mediatrainingtje misschien wel gehad. Ja, denk je? Dat zou best kunnen. Jeroen, zeg eens eerlijk. Ik vond het echt leuk. Ja, en ik heb heel veel sympathie gekregen over mijn zakmes. Mochten we aangehouden worden, ik ben weer gewapend. Nee! Alleen nu is het nog kleiner. Oh, gevaarlijk! Ja. En er zijn geen ontwikkelingen nog. Ik ben heel lui. Op een of andere manier moet ik dus mezelf gaan melden. Oh, we zitten vast. Oh, reset. Maar goed, heel erg veel sympathie gekregen van jullie allemaal. Dank. Stil. Ja, op dit moment zat de wasstraat stil. Maar dat geeft niet. Maar mooi, kunnen we even doorpraten? Ja. Oh, daar begint hij weer. Was even reset. Maar het was dus inderdaad een beginnende agente die mij heeft aangehouden. Ik heb een procesverbaal gekregen. Die heb ik ook thuis ontvangen. En dan schijn je dus in beroep te moeten gaan om het zakmesje terug te krijgen. Eerst wilde ik daar het echt gaan doen. En nu denk ik zo van ik weet niet wat het oplevert. Nou ja, misschien moet je wel voor de rechter verschijnen. Nou, dat is het grappige. Dat zou dan inderdaad een rechter moeten bepalen. Maar daar heb ik nog niks van gehoord. Ik heb alleen maar een bevestiging gekregen van de inbeslagnaam en that's it. Okay. En ze hebben in principe al mijn gegevens, dus ik heb nog geen andere signalen gekregen. Maar volgens mij is het helemaal geen verboden wapen. Nee, dat hebben we dus opgezocht. Het is geen wapen. Nee, dat is het eigenlijk. Het gebied waar we in reden, dat was een zogenaamd veiligheidsgebied. Dat is my neighborhood, hè? Daar woon ik. Ja, precies. Levensgevaar. What a Grave Lake. En even kijken, je hebt daar messenverbod. Maar hetgeen wat ik heb was dus een zakmesje. En dat werd ook aangeduid als gereedschap.
Oh ja. Dus alle zakmessen zijn geen wapens in elk geval. Dus als er een wapenverbod was, dan was die in beslagname eigenlijk niet, ja, niet nuttig in elk geval. Anders dan dat het ons leuk beeldmateriaal heeft opgeleverd. Dat was het sowieso niet. Ja. Anyway, maar ja. Ja, voor de rest, voor de inhoud, ik heb mijn afval heel erg vermaakt. Ik hoop dat jullie het ook heel erg leuk vonden. Ja, we gaan wel. Is wel om af en toe iemand uit te nodigen. Ja. Wel, het moet wel een interessant figuur. Er zal niet een of andere droplul komen te zitten. Nee, tenzij het ongeluk is. Ja, dat zou kunnen, ja. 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 Maar ons doel is wel. Ja. Ik vond. In alle eerlijk, het lijkt mij leuk om mensen die een ander beeld hebben. Ja. Om dan nog iemand die het met ons eens is erbij te zetten, dat wordt natuurlijk. Iemand dat die niet een totale leuker. Minimalist is of maximalist. Maximalist, dat zou wel leuk. Iemand die skeuomorphism een goed idee vindt. Oh ja! Nou ja, de skeuomorphism, meneer Van Heppel, die is ontslagen. Ja, de skeuomorphism heeft in ieder geval een klap gekregen. Ja. Misschien wel de doodsteek. Ja, want ken iedereen die term? Nee, ik denk het niet. Het is zeg maar.